nu is het weer oorsjoenskamp en dit en dat. Ja, snap je? Ja. Er zit wat moeilijkheid achter, vind ik zelf. En ik snap net waar dat wij moet komen, maar ben ik ook maar een meisje. De 21-jarige Danny viel hem faillitten door de gemeente Achterspelen. Hij is hikke en tijn op het wenwijnkamp van Boetenpost. Het liefst zou hij een eigen wenwijn hebben willen op het kamp, maar dat wordt hem absoluut net makkelijk maken. Hier zitten we overheen, mijn oom, mijn tantes, mijn heid en noem het maar op. De hele ruiten met uit bij elkaar, om het zo maar even te zeggen, hoe het altijd zegt. Nou, dat, ja, er is geen ruimte meer. En als je alles hier omheen hem volbouwt met huizen en zulke spul, ja, waar hoort het dan op? Ja, dan blijft er voor u net heel veel meer door. Ik ben in 2021 of 2022 had ik me ingeschreven bij de wenningbouw. Dan denk ik, nou, mezelf hoe heen. Nou, en dat ik van mijn kamp kom. Zouden we had ik me ingeschreven. En nou ja, omdat ik geen ruimte is, had ik de gemeente benaderen van ik val aan ik op mezelf. Hoe gaan we dit verder doen? Nou, nog een maand wachtje. Kreeg een brief in, ja, er is geen ruimte meer in Boetenpost op het moment mijn kampje waar we nooit zitten. Dat is, daar mag het maar doen. Dat hier krijgen en niks koer ik meer. Nou, ik vind dat gewoon diep triest. De gemeente moet er van die wijzen en moet die van de steen. Nou ja, daarvoor in de gemeente niet meer gewoon. Maar als het daarvoor ben sorry, dan spiet het museum. Maar dan is het net heel vol denderend, om het zo maar te zeggen. Op dit stuit wennen Danny nog bij Bepperdini op het kamp, beter bekend als Opoe. Zij leeft het al 44 jaar in haar wenwijn. Zolang het hier nog plak is, bij mij een hoe lang het leven mij hopelijk, dan ja, doe 16 bijna het boek door. Van ja, het woonwijn kan wel altijd met een nek om ons jongen. Er was geen gehoor aan jongen, zolang we net jaren, laten we ik net jaren. En toen willen ze toch wel weten hoe de regels hier binnen in Nederland. Dat iedere gemeente om 2,5 jaar een keer op een kamp komen met er uitbreiding komen voor Ben. En hoeveel Ben binnen er, maar we gaan nooit eens jongen. En dat vind ik wel schande. Nee. Ik kan de gemeente nooit net jongen hier op het kamp. Ik vind het echt schande. Ze mag gerust een keer daar komen. Koffie zit altijd klaar. Ja, dan kun je zien hoe het je leeft. De gemeente is dwanen met een onderzoek of er meer wenwijnpleets worden kennen. Om het zandje in december is het gespannen voor Danny. Dan komt de gemeente met de uitslag van het locatieonderzoek. Achterspelen had vervolgens rond uiterlijk februari de tijd voor een concreet uitvieringsplan. Maar ik hoop dat het dan terug gaat. En dat ze dan een plan kunnen zeggen van nou, het is klaar, we beginnen te bouwen. Dat zoeken heel blij mee was. Maar het moet eerst nog zijn. En dan lukt het. Het is nog even wachtje. Wat de uitslag is van Santje en, nou ja, en dan hopen dat we in 2026 betere vooruitzichten gaan halen. Dan ga ik de hoop vol in, natuurlijk. Ja, dat moet sterk blijven. Vooral met de cultureel wat we hebben. Boeten het kamp zie je naar een oorwijnplak is voor Danny geen mogelijkheid. Wen je in een wenwijn zit er van jongs al in en dat gaat er neer weer uit. Je leidt in hart en ziel. Wie altijd zou wennen. Ze kunnen me net in een huis plakken. Ze zeggen van oude planten maar nooit verplant je. Want dan gaan vallen ze om. Maar zij gaat de buur zeggen. Het is veel moeilijker. Als ik een bak koffie vol helly bij had, dan ging ik erin. Als ik een bak koffie vol helly bij mijn omke of bij mijn tantes, dan vlieg ik erheen. We drinken een bakje koffie, het is leidje en hoeren en kijk gewoon. Ja, sorry dat ik het zeg, maar dat zie ik net in de rietjes weer een keer gebeuren. Een keer bij de Björn, dus een keer in je reekje, dat is alles tegen ik. Altijd er van een keer. Vind je de warmte in het wijn? De meeste mensen kunnen het voorstellen van ja, het is een wijn. Het is een vakantieding, maar voor u is het net.